Kristallnacht hier in het hart van ons Amsterdam. Laat ons voelen hoe het hart van een stad vertrapt kan worden door discriminatie, door ontmenselijking, door terreur. Hoe het hele gewone dagelijks leven dat wij iedere dag leven in deze stad weg is voor zoveel die hier ooit woonden. Wij leven nu weer in een tijd van overgang, een tussentijd. Het oude economische en politieke systeem werkt niet goed meer. Nieuwe systemen zijn in ontwikkeling. Het is een tijd van onzekerheid, van angst, waarin mensen op zoek gaan naar houvast. Hou vast aan traditionele waarden, hou vast aan de eigen nationale cultuur. En men gaat op zoek naar zondebokken. Zondebokken op wie de onlust geprojecteerd kan worden. Dat overkwam de Joden in de jaren 30 in Duitsland. En dat gebeurt nu met moslims in Nederland en in West-Europa. Deze uitsluitingspolitiek geldt overigens niet alleen voor migranten en iedereen en alles wat afwijkt van Wilders' norm, maar juist ook voor Henk en Ingrid en voor brede lagen van de samenleving die nu de rekening van de crisis gepresenteerd krijgen. Met als gevolg verarming en uitsluiting. We kunnen wel het tij keren tegen elke vorm van discriminatie, tegen racisme. Voor een tolerant, solidair en sociaal Nederland dienen we gezamenlijk onze stem te verheffen. Ook al zijn we tientallen jaren verder. En ook al zijn het andere tijden. We hebben genoeg redenen om waakzaam te zijn. Nooit meer fascisme. Ik vertel wat aan de kinderen, aan de jongeren. En dat vinden ze dan leuk. Ik zeg ja, mijn vader was erg zuinig op zijn dochter. En als ik met een jongen van school ergens naartoe ging, denk erom, je vertelt je eigen koffie. Dan moesten ze vreselijk lachen, maar dat was vroeger zo. Maar toen me gevraagd werd een bepaalde taak te doen werd verzet en hem gevraagd werd of hij daarmee eens was. En ik was 16 op dat moment onder de bezetting. Ja, maar dat sprak vanzelf. En dat was een kwestie van leven en dood. Het is voor jonge mensen of voor mensen die het niet meegemaakt hebben zoals wij, vreselijk moeilijk om zich te kunnen inleven hoe de situatie was. Doodgewone dagelijkse dingen waren anders en voelden anders dan nu. Ooit heeft iemand tegen me gezegd, iemand die me zeer naast stond. Ik begrijp jou niet. Dan kan je leven, je hebt een inkomen, je hebt een pensioen. En waarom doe je dat nou nog steeds? En ik was nogal perplex op dat moment. Ik had niet zo gauw een antwoord. En de volgende dag zei ik tegen hem, je hebt me gevraagd, waarom doe je het nog steeds? Want je begrijpt het niet. Ik zeg, ik wil dat je nooit in de situatie komt dat je het leert begrijpen. En toen begreep je het.